Mensen noemen mij ongrijpbaar. Wie is nou de echte Robbie Gems? De ene Rob stuurt hele mensenmassa's van links naar rechts, inclusief de koning en zijn gezin. En de andere Rob heeft niets met mensenmassa's, feest en herrie. Die Rob is het liefst alleen. Op de beroemdste begraafplaats van Parijs. Père Lachaise. Op zoek naar de mooiste verhalen. Daar kan ik me in verliezen. Daar ga ik nadenken. Waarom lag hier 10 jaar na de opening nog niemand begraven? Wat heeft de dochter van Vincent van Gogh te maken met de bekendste danseres uit de Moulin Rouge? En waarom gaan sommige vrouwen zo graag in pikante lingerie op het graf van Victor Noir zitten? Kortom, hoe kan het dat ik op mijn 24e alle kanten op kon, maar iedere dag hier rondwaal? Wil ik het antwoord weten, als het al bestaat? Wie is Rob Gems? In ieder geval iemand die de mensen graag opzoekt, ook als ze dood zijn. Hemel op aarde, vanaf 2025 in de theaters.